Even zien, die daar weer. De blikjes en dopjes die hier bij mij binnenkomen, die komen eigenlijk overal uit Friesland wij. En de mensen die brengen die bij ons. En voordat ze eigenlijk de bakken ingaan, dan sorteer ik het op ijzer en op blik en op aluminium. Zo komt straks achter hoeveel soorten blik er al hier wel net is. He? En dan, als alles sorteerd is, dan gaat het eigenlijk in de bakken weer om. En dan komt de ijzerboer het in één keer in de 6 weken helien. Nou, goeiemorgen. Zo, wie is het alweer? Ja, dat weet ik alweer. Mooi. Nou, de bakken. Ik had daar nog wat witgoed en ik haal hier nog zeker mijn aluminium dat steen. Ja, best. Dus als dat mij niet meer was. Ik doe dit om meer aandacht te krijgen voor Stichting Stop Hersentumoren. En met name omdat ik zelf een hersentumor heb. En nou ja, eigenlijk is daar heel weinig onderzoek naar. En dat is eigenlijk mijn doel. Hij zit achter mijn erg en achter mijn neus. Hij drukt de buis van Eustatius dicht en daardoor heb ik mijn gehoor soms verminderd. En hij gedraagt zich eigenlijk als een spinnenweb. Ik ben prikkelbaar, pijn in hollen, druk in de hollen. Dus ik doe eigenlijk een heel prut ding alleenig. Je bent het liefst alleenig? Ik ben eigenlijk het liefst alleenig. Ja, het klinkt heel raar. Eigenlijk een Ellie die eigenlijk altijd middenin tussen de mensen stie en het prachtig vond om overal om mij te doen. En nou eigenlijk vanuit deze huiskamer eigenlijk alles regelt. Zo begint mijn dag eigenlijk. Postvak. Hallo, kun je op inleveradres altijd terecht en staan de bakken waar je ze in kan doen. Ons ben ik altijd heel actief voor het dorp, maar ook in mijn werk. Ik werd er nog wel een beetje emotioneel van, maar ik erop denk. Maar, nou ja, klaar. Want wat dien je altijd? Ik ben persoonlijk begeleider in de gehandicaptenzorg. En dat is wel wat ik mis. Maar ja, het kan gewoon niet meer. Ik kan niet meer werken. Ik kan net werken wanneer het mensen graag willen dat ik werk. Ik werk in mijn eigen tempo. En op mijn eigen manier. En dat is eigenlijk een beetje achter dit ding. Dat achter is de mijn leven. laptop? Ja, dat is mijn leven. Daar begin ik met mij en daar eindig ik jongens mee. En van daaruit organiseer ik dingen. Kuiers en mijn blikje dapje, wat heel belangrijk voor mij is. Mijn blikje dapje had mijn dagbesteding, jong. Dit is voor mij gewoon mijn drijfveer. Hier kom ik voor uit bed. Deze gaan mijn buurjongens maken, daar ben ik wel heel wijs mee, want ik doe eerst altijd alles met de voet. Ik wil er eigenlijk van mijn ziekte ooit 100.000 euro ophalen. Zo? Ja. Dat is net niks. Nee, dat is net niks. En dat wordt het ook wel even. En ik hoop dat ik nog heel lang hier omstruinen mij om dat bij elkaar te krijgen.